En nou het koudere waar nog. Wel, joen, een wat eerste wien en dan komt die kelt uw kant op. Het koudere waar, mag ik zeggen, want de echte kelt moet in het weekend nog komen en dan ga ik het door winterwaar. Joen en vannacht. Ja, opklarings en een temperatuur zo tussen de 0 en de min 2 graden, dus er is die koudere lucht. Maar er kan letterlijk wat sneeuw of een sneeuwbuik van komen in het noordelijke pad van de provincie en in het watergebied. De wind komt vannacht uit het noordoosten en die is zwak of matig. Dan de waarschuwing voor de kans op mist of dampwaar, voor de kans op gladens natuurlijk. Want die tijd komt nou ik weer. Morgen dag. Een dag maakt nog altijd een bewolking, wat zinnen, maar ik wat sneeuwbuikjes en die komen overal voor in de provincie. Wat lichte sneeuw zal dat wezen. Maar toch weer een waarschuwing voor de kans op gladens en de temperaturen morgen, ik denk zomaar bij de 1 2 graden heen. Verder op de provincie, nog 4 graden op de eiland. En de wind, die komt morgen uit eestelijke richting mooi, eerst wat eerst, nou ik denk meest wat eerst en die is op een ijs zwak of matig. In de joentijd in de nacht klaart het aardig op met een sneeuwbuiken en dan hebben we kans op licht ontmatige frost, min 3 en min 6 graden. Sjoch, dan zet het wat aan. We sjoggen vooruit. Allereerst maar even nooit waar op sneeuw. Een temperatuur om bij de 0 of plus 1. In de nacht min 5 gemiddeld. Budget op plakken min 6, misschien wel min zo'n. Een sneeuwbuik is net uitsluiten. Sneeuw ligt het droog te blijven. Maar een temperatuur om bij de 0 graden heen. En in de nacht min 5 of min 6. En dan is het vertrokken naar Manje. Bij wat sneeuwbuikers. Ik denk wat meer sneeuw. Het kan hier en daar wel eens een beetje wit worden. Maar de temperatuur hoe daar om bij de 0 graden heen. En in de nacht nog altijd een min 4 of min 5. En dan zo'n je zeggen, nou de kans op reetrieden is er. Ja, voor de ijsbaan vooral. Die had ik voor Tiesje. En de winter is, nou Tiesje, ik nog net op. We maken hem aan, maar weer even in het waarschuwen.